Welkom bij mijn mancave, mijn Cambuur mancave. We hebben een volksfeer en het leidt aan het zee. Ik ben al jarenlang supporter bij Cambuur. Ik heb mijn eigen krukjes van de Noord meegenomen. Daar heb ik zelf 2 barkrukken van gemaakt. En mijn trots wat ik wel heb is via de Rova. Dat is mijn deurtjes van de Spelerstunnel. Waar iedereen in de afgelopen seizoenen en jaren doorheen heeft gesjouwd. Deze deurkruk die gaat nooit meer weg. Want die heeft iedereen hand gegeven. Gert Kruis, Frits Korbach, noem ze maar op. Alle groten van Cambuur hebben die de hand gegeven. En zelfs Henk de Jong. Er is voor betaald €77. Dat valt heel botat, toch? Ja, dat gaat Cambuur redden. Dus, hij is geboren toen we kwamen wonen in 2015 als tuinhuisje-achtig iets. Zitting. Ik had er eerst een carbondak op, dus er moet een geïsoleerd dak op en toen was er snel een mancave. En toen zei Annelies, mijn vrouw, het wordt geen mancave. Zo'n bord erop, mancave.